Gantu Jazz Orchestra is een jongere big band die we in 2011 opgericht hebben. Muziekmozaïek en Jeugd en Muziek Gent. Met als doel jonge, veelbelovende muzikanten een kans te bieden om te spelen in big band onder leiding van gerenommeerde dirigenten. Gent als Kanazawa zijn beide steden binnen het Creative Cities netwerk van de UNESCO. We waren dan ook heel vereerd en heel blij dat we als vertegenwoordigers van Vlaanderen en van de stad Gent naar Japan, naar Kanazawa, konden gaan. We zijn daar ook zeer goed ontvangen door de burgemeester en tal van andere hoogwaardigheidsbekleders. Goedendag. Konnichiwa. ようこそ金沢市にお越しいただきました。心から歓迎申し上げます。金沢市と現都市は姉妹都市になって44年間経ちます。大変長いお付き合いをしています。今回、現とユースジャズオーケストラの公演は、金沢市内3つの会場で5回行われると聞いています。皆さんの今回の金沢市滞在が実りあるものになることを期待をいたします。ダンクウェル、ありがとうございます。In Japan hebben we verschillende concerten gespeeld, een vijftal concerten, samen met de plaatselijke big bands uit Kanazawa. Het was heel mooi om te zien hoe dat jonge mensen, toch van een totaal andere cultuur, heel snel via gezamenlijke workshops en jam sessies op dezelfde golflengte zaten. Naast het muzikaal was uiteraard de culturele uitwisseling van groot belang voor onze jongeren. Zo hebben we niet alleen kunnen kennismaken met het dagelijkse leven in Japan, maar ook met de prachtige tuin, de Kenlokuen-tuin, hebben we een workshop bladgoud gehad, wat typisch is voor de stad Kanazawa. We hebben ook kunnen kennismaken met het historische centrum, onder andere het prachtige samurai-huis. Thank you.
this is one of the most difficult process. If you touch it, the gold sticks. テープで貼ったところがね、あのお箸の色、端の色なんですね。外側が金箔のように、あの形取っていただいて、これでお箸に貼っていただくんです。皆さん、こんにちは。ジュニアジャズオーケストラ、ジャズ21です。テナーサックス奏者、ジョン・コルトレーンの名曲をお送りします。ジャイアントステップス、どうぞお聴きください。De big band, de jongere big band uit Kanazawa, Jazz 21, is 2 jaar geleden op bezoek geweest in België. Daar zijn eigenlijk de eerste contacten tussen onze big bands gelegd en de basis voor onze reis naar Japan. In Kanazawa hebben we ook beslist om door het leven te gaan als zuster big bands. Een overeenkomst tussen het Gentoo Jazz Orchestra en de Japanse big band Jazz 21. En we hopen dan ook dat hier weer de basis gelegd is voor eventuele verdere projecten in de toekomst. Een aantal van onze jonge muzikanten hebben een dag kunnen verblijven bij Japanse families waar ze het dagelijkse leven aan de lijve hebben ondervonden. Deze reis naar Kanazawa was voor iedereen een ongelooflijke ervaring die we de rest van ons leven zullen blijven herinneren.
Rubbe, Cedric, Jani, Ruben. On the trombones, Tobias, Nabu, Jonathan, Bram. On the saxophones, Warre, Stijn, Jaron, Jasper, our new friend, Yoshi, from Japan. Rhythm section, Matthias on the drums, Emil on the bass, Artan on the guitar, Harrison on the piano.